Wie is het meest vitaal in deze gevulde zaal? Burgemeester Gielissen had er gisteravond 6 volle minuten voor nodig om tot de verlossende woorden te komen en de winnaar bekend te maken. Inmiddels zaten alle aanwezigen al op het puntje van hun stoel en de genomineerden allemaal klaar om overeind te springen. Wie maakt met tact van alle anderen gehakt? Wie wordt fit als een hoentje, vandaag het kampioentje? Wie van het stel krijgt aanstonds kippenvel? Alsof de zaal is nog gevulder, klinkt nu oorverdovend gebulder voor de marchandise van de Mulder. Wim, wat is er gebeurd? Dat weet ik niet. Ja, we hebben gewonnen. Dus hartstikke mooi. Dus kom er voorbij. Wat geeft dat voor gevoel? Ja, wel fijn. Een ontlading. Het was hartstikke spannend. Vooral het verhaal van Hans. Het duurde maar en het duurde maar. En dan denk je van, het gaat die kant op, het gaat die kant op. Ja, en het is gewoon kei mooi. En ja, ze waren gewoon alle 5, vond ik het goede dingen, ondernemers. Dus ik denk van, ja, dat kan ik net zo goed niet. Ik vond het kei mooi. Binnenkort een feestje dus op het bedrijf? Nou, we gaan hier dadelijk alles vast beginnen met een feestje, toch? Helemaal geweldig. Het was echt een superavond. Ik denk dat we allemaal hebben genoten. De hele zaal die vond het ook leuk. Je zag de interactie met het publiek. Ja, geweldig. Dat was helemaal prima. Ja. Enkele uren eerder, na de generale repetitie, was het antwoord op de vraag wie er gaat winnen nog voorzichtig en naar de concurrenten toe vooral correct. Ja, dat is een hele moeilijke. We worden minimaal 5e, daar gaan we voor. En dat voor de rest zien we wel. Het is heel leuk, we doen ons best. En ik denk dat de medekandidaten gaan er net zo hard voor strijden. Dus ja, wat het uiteindelijk wordt, is altijd prima. De feestje zal niet minder worden vanavond. Niet alleen bij verhuurbedrijf De Mulder werd het een feestje, want de Rabobank Publieksprijs ging naar een ander bijzonder vitaal bedrijf. Maatschap Jenniskes van Soest. Ja, poepoe. Ja, hartstikke mooi natuurlijk. Dat is geweldig. Niet verwacht. En hartstikke leuk. Verrassing hoor. Echt heel schoon. We feesten gewoon daar. Ja, zeer zeker. Zeker feestje. Dat gaan we met personeel en anderen ook zeer zeker vieren. Zeer zeker. We proberen hiervan te profiteren dat we Kalkoen nog meer op de kaart kunnen zetten. In eerste instantie gemeente Venray, maar ook daarbuiten natuurlijk. Ja. Ultieme doel, Kalkoen vaker doen. Veel mensen denken bij Kalkoen alleen aan kerstmis. Jammer. Want Kalkoen is zoveel meer als kerstmis. Daarom hebben we een aantal jaren terug de slanke Burgondier in de lijven geroepen. Kalkoen al hier met kerstmis. Echt niet? Ik zeg elke dag een stukje slanke Burgondier en je krijgt gegarandeerd een beter lijf. Over vitaal gesproken. En zo kwamen er behalve kalkoenen nog veel meer op het podium. Van autobanden tot blueberry box. En diverse soorten vlees tot fitnessapparatuur. En er werd zelfs al een feestje gevierd. En dan ben je genomineerd. En dan? Ja, en dan ben je als eerste heel erg blij met de nominatie. Want het is toch wel een eer en een teken van vertrouwen. Maar ja, dan gaat het beginnen. Dan ga je nog maar eens een keer scherp naar je eigen bedrijf kijken met andere ogen. En dat is heel mooi, want na 4 jaar was dat eigenlijk ook een heel goed moment voor ons. Maar het begint wel, het is wel spannend moet ik zeggen. En hoe verliepen de voorbereidingen? Stress? Valt mee, maar dat is natuurlijk in een drukke periode van ons. Wij hebben natuurlijk de kerst ook nog ertussenin. Beetje stress? Nee, kom je daar nou bij? Stress niet echt. Het was een redelijk korte periode voor ons. Dus we hebben ons wel we hebben flink moeten aanpakken. En aangezien dit ons eerste jaar is, hebben we daar geen stress van gehad, maar wel veel werk aan gehad. We hebben er wel veel werk aan gehad en veel tijd in gestoken, maar het was wel heel leuk om te doen. Dus er komt wel heel wat op je af, maar leuk, op een leuke manier. Hoe kijk je terug op 2018? Wat voor jaar was dat voor jullie onderneming? Gewoon een goed jaar met weer een stuk uitbreiding. Vooral omdat onze Guus is er 2 jaar terug bijgekomen. Dus dan moet je ook een stukje uitbreiding realiseren. Pittig, hectisch in die zin. Want we hebben natuurlijk een product dat in de buitenlucht groeit.
Nou, en als je terugkijkt naar de zomer afgelopen 2018 was het een zeer warme zomer. Dus voor onze bestjes ook zeer warm. En dus dat was ook heel erg kort, maar krachtig. En ja, daar moet je heel goed op inspelen. Een heel mooi jaar, want we hebben dit jaar ons 50-jarig jubileum gevierd van het bedrijf. Dus het was echt een feestelijk jaar met een lach en een traan. Ja, het was een goed jaar, maar we hebben 2019 wordt nog beter. Hopelijk net zo'n mooi jaar als afgelopen jaar, met weer een mooie zomer. We willen wat meer gaan richten ook op de maaltijden, maar daarvoor willen we eerst zeg maar bepaalde workshops en cursussen gaan volgen. En we hopen nog meer klanten bij ons te mogen verwelkomen. We gaan zeker nog bepaalde dingen uitbreiden. We gaan ook bepaalde producten die we hebben verder uitbreiden door Nederland. En voor de rest gaan we ontzettend veel plezier maken. Nou, het fundament staat denk ik heel goed op dit moment. 2018 was inderdaad wel redelijk hectisch en ook wel lastig. Maar we hebben een hartstikke goed team nu. We zitten volledig op sterkte. We hebben goede ideeën voor volgend jaar. De voorbereidingen zijn goed geweest. Dus wij verwachten 2019 gewoon een heel vitaal jaar te laten worden. 2019 wordt denk ik net zo druk als 2018 voor ons. We gaan proberen om nog meer diversiteit in ons wagenpark te brengen. Dat we de klanten veel beter kunnen voorzien van precies de juiste voertuigen. Je merkt dat de klanten steeds specifieker zijn. Dus daar gaan we gewoon voor om dat te realiseren. Ja, consolideren. Ik heb behoorlijke stappen gezet de laatste jaren. Ben flink gegroeid. En we moeten nu gaan werken aan goede resultaten en consolideren van het bedrijf. Om er meer uit te halen met de hoeveelheden die we nu hebben. En hopelijk gaat het beter leven concept wat we ingezet hebben goed lopen, dat we daar ons verder op kunnen ontwikkelen. En dat mensen meer kalkoen gaan eten. Ja. Dat is ons doel. Stilstaan en omkijken is dus geen optie voor de ondernemers. En dat geldt ook voor Dizzy Dance, het intermezzo van de prijzenavond, die een wervelend optreden neerzette, waardoor het nieuwe jaar als een sneltrein een aanvang nam. Chicka chicka bang, chicka chicka bomb. I'm looking at the paper, checking on my dad. Think I wanna spend my cash on a trip to the moon. I might be the first, but we really don't know.